Zo, daar zijn we dan, hè? Beautysalon van Bella. Dit is ons erfenis. Ja. Erfenis, ergernis wat ze bedoelen. Je hebt gelijk ons liever gaat anders van die uitgang geërfd als dit niet, hè? Maurice, zo'n zaak dat is hier toch goud waard. We knappen het gewoon op en zetten het dan gewoon gliet te kopen, hè? Maar het moet wel open blijven, want de klantje, dat is onze goodwill. Ja, goed wel. Het is wel goed met dich, Mark. Maurice, snap dit nu? Als er geen klantje meer komen, hè, dan is die zaak niet veel meer waard. Als die meubels hier erin staan, dan kan het toch allebei wel zien dat dat niet zoveel is. Als we nu een mooi klantenbestand kunnen overdragen naar de volgende eigenaar, dan kan ik liever beginnen met geld verdienen. Ah, ik snap hem al, dus we mogen niet wel klussen, maar we moeten de klantje eigenlijk niet over de vuur lopen. Precies. Ah, En voor dat klantje hebben we toch een personeel voor. ja? Ja, ik denk het wel. Nou, Loeser, zal ik nu over jou tegenkomen? Ja. Maar, goed. Ik vond het wel dat ze dan dat kloffie daar bij de begrafenis stinkt. ja, Loeser, morgen ga je dit niet om ik vanmorgen om te kleden. Maar, het wordt toch verdomd eindig dat ik het krijg zo bij me ga, wie die kisten deed gooien, hè? Ja, zeg dat wel. Maar goed. Wat wil je eigenlijk allemaal nog gaan doen, Mark? Ja, ik wil me dat zo eens bekijken, hè. Als we gewoon even kijken dat alles voor het oog en zo klopt, hè, dan kunnen we tenminste ook de zaak snel verkopen. Dat kan ik eindelijk, als we die verkocht hebben, kan ik eindelijk eens een keer gebruik maken van die druimvakantie. Ik kan die druimvakantie nog eens een keer boeken, we gaan jaren overlang. Sorry, maar druimvakantie, woher dan? Naar Valkenburg. Nee, van de opbrengst van dit salon hoeft ze niet naar Valkenburg, dan kunnen we naar de Cariben her. Ja, kijk, dat is het toen nog wel wat doen, hè. En daarom ben ik nog altijd de slumste van de twee. Sorry, maar slumste van ons twee? Ja, kijk, Loeser, de kids wel naar de Cariben her gaan, hè. Maar dan moet zo nog een keer terug. En daar hebben ze zeker niet aan gedacht, hè, jongen. Maar goed, zullen we eens kijken waar we tegenkomen, of niet? Ja, inderdaad, ja. Met z'n wat, zullen we dan beginnen met het allerbelangrijkste? Dan kijk ik voor de koffie. Ja, is goed. Ga ik dat doen. Ja. Koffie zit er klaar. Goeiedag. Hallo. Ja, hallo. ik ben Therese. Dag. Therese de Montfort. Hallo, ja. En wem zit hier? Mark Busjes. Oh, En wem is Mark Ja. Busjes? nee, ja, ik ben een neefje van mijn tante Bella en samen met mijn broer dat zijn we de nieuwe eigenaar van dit salon. Je ziet er anders niet uit wie een schoonheidsspecialist. Ja, dat klopt ook. Ik ben namelijk eigenlijk schilder van beroep. Oh, schilder. Ja. En een artistiekeling dus. Wat interessant. Ja, ik schilder zelf ook een beetje, moest je weten. Je hebt toch liggende bandje, hè? Ja. Als je dezelfde interesses hebt. Ja. Ja. Ik ben natuurlijk maar een amateurtje, maar Jean-Claude, dat is mijn mens. Dat is dat ik talent heb. Och, wat fijn. Ja. Zeg maar, wat tragisch van die tante Bella van u. Ja. Overreden door een trein. Ja, en het ergste wordt, het woord niet in zijn schuld. De mens. Nee, ze komt van rechts. Oh. Maar wel fijn dat de salon weer zo snel open is. Ja, ik was echt wel toe in een klein behandelingsje. Nee, dat is me dat aanzuist natuurlijk. Iedereen schat me altijd veel jonger. Ik ben eens eerlijk. Wie oud schat Geerby? Ja, draai ik een fronch. Wat zullen we een jaar of 60. Dan wordt het tijd voor een grote beurt. Mevrouw, maak je vooral niet druk. We zullen binnen no time 10 jaar jong laten zijn. Ja, maar mijn lieve man, 10 jaar, wat heb ik daar nou aan? Dan zie ik nog goed wie 50 en ik ben pas 47.
Ja, dan ga je vooral hier even zitten, ja. Ja, dank je. Lees ik even gaat, hier. Dank En je een wel. of andere flair of maar Ja, wat interessant ja, eentje. dank je. Ja, ja het personeel zal zo wel komen om je oedegleden te verlossen, hè? Personeel? Ja. Personeel? Ja. Je pak het gelijk goed aan. Bellen hij nooit personeel. Bellen deed altijd alles zelf. Alles zelf. Hé, nergens koffie te vinden, hè? Alleen maar je hebt van een smerige groene thee en je hebt van een brandje tot roepen, maar nergens koffie. Mevrouw, ons personeel is er. Kijk daar. Mooi. Meent je dat? Die man? Mevrouw, Meent je dat werk? Is hij er wel geschikt voor? Dat is u dan een zoetwien en ongehoebelje. Oh, mevrouw. Kom eens even hier nog eens. Deze meneer hier, dat is mijn broer. En mijn broer, ja, die heeft inderdaad nog wel een kwaaltje. Die steekt zoveel tijd in de verzorging van anderen, dat ja, zijn eigen verzorging er inderdaad aan toe wel een beetje bij inschiet, hè. Nou, noem dat maar een beetje. Maar ik val niet druk, mijn broer, de gouden hein. Allebei. 2. Ja. Ja. Maar Ja. kun ik je misschien aanbevelen voor een kopje groene thee? Of je hebt van een smerige brandje tot roep. Nee, doet mij maar een kopje groene thee. Dat is beter voor mijn maag-darmstelsel. Oké, maar dan moet je hem daarachter gewoon even zitten. Dan staat op een gegeven moment... Pardon? Dat is zo'n grapje van mijn broer natuurlijk, hè. De grapjas. Maar blijf vooral zitten, we gaan wel even de thee even houden, geen probleem. Oké, een beetje een rare vent, hè? De broer van ik. Ja, joh. Of is dat ook zo'n excentrieke kunstenaar, zo wie hier zit? Ja, we zitten in hetzelfde cement. Ja. Oh, misschien wel een beeldhouwer. Vandaar natuurlijk die woeste uitstraling. Precies, ja. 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 Kom eens even komen. We hebben een klein probleempje. Er is hier geen personeel. Ja, en? Ja, en ik vind wel dat de zaken iemand die wel gaan door kunnen lopen, hè. Dus ik hoor zo'n denken, hè. We staan te bellen. We hebben ook niet een van de snuggers, hè. Nee, die is niet echt alles hier onder, dat klopt. Nee. Als die zo'n salon kunnen, dan moeten we verder toch ook wel met z'n tweeën kennen. Ja, dag Mark. Wat weet de veel doen godsgrusse van een beauty salon af? Ik heb 's morgens al de grootste probleem om mijn eigen tuin te poetsen. Hij op een gegeven moment om zo'n beauty salon op te tooien. Doe is stummerman en ik is schilder. We hebben toch al menig monument opgeknapt. En ja, dit is precies hetzelfde, alleen nu niet met hoezen, maar met mensen, hè? Ja, Mark, ik geloof er eigenlijk werkelijk helemaal niks van, hè. Dat een lusje verf aanbrengen op een gevel, dat is toch hetzelfde als een lusje kreb op een gezicht, of niet? En plamuren is plamuren, of het op zo'n moer is, of zo'n gezicht. En ja, dat polijsten en opknappen, dat hebben ze toch ook wel zat gedaan. Ach, kijk eens. Dan kunnen we ons eerste gigantische renovatieprojectje naar binnen huppelen. Mevrouw Gontje, ga even rustig zitten, we komen zo bij je, ja? Ja, dat is goed. Nee. Dag Therese. Dat is Therese. niet zo moeilijk. Nou, doe niet zo moeilijk, gewoon. Nee? Nee, dit is waarschijnlijk is het gewoon maar voor een paar dagen. En dan hebben we toch wel een koper. Luister Mark, voor een paar dagen hè, dat moet lukken. Maar het moet echt niet veel gekker worden, hè. Kerel, we zijn broer om mijn hart en wie moet er nu nog gekker herrie? Als we eens even kijken of bellen nog eens het theorieboek gaat staan, dan kom ik wel even naar de dames, ja? Is dan, ja, dan zoek ik wel even een theoriebeuk dan, hè, hoor. Perfect. Ik kom daar weer terug dan, hè. Zo, dames, wie kunnen we ook van dienst zijn? En een kerel. Wat moet een kerel hier? Oh ja, ik werk hier en ik wil jij helpen natuurlijk, hè? Doe werk zie. Maar nee, du bent een scheer, dat zei ik toch zo, hè? Trouwens, du kent me niet van dienst zijn. Ik heb een huurhuis. En daarbij, er is in mijn leven nog nooit meer een man van dienst geweest. Nee, dat is de zin. Nelly, du zuist dat verkeerd. Meneer hier is kunstschilder. En hij is de neef van Bella. Ja. En dat gaat nu door met die salon. En er is nog een artistiekeling. Dat is toch geweldig? Ja, moet je maar eens opletten. Ik kom vanmorgen, kom ik zelfs op mijn atelier. Weer een paar prachtig magnifieke schilderieën gemaakt natuurlijk, hè.
Maar ja, ik moet me wel eerst even gaan omkleden, want ik kom eigenlijk net van de gevangenis af. Ja, dat weet ik. Toen was toch ook op die begrafenis van Bella vanmorgen. Erg treurig allemaal natuurlijk. Nou, toen van gezegd niet in eetlus. Maar 2 stukken vleesduurtjes toen ik naar binnen. Ik ging me omkleden, hè, een moment. Zeg, maar wat erg van die Bella toch, Ja, dat is hè? niet te geloven dat die er niet meer is. Maar wat loog het er schoon bij. Ja, prachtig. Ja, dat ja, moet gezag ja, werden, ja. ja. En eigenlijk nog schoner dan in het echt. Ja. Weet je wie dat komt? Nee. Het heeft nog eens niet zelf de make-up over te doen. Oh, ja. Zeg, en die bloemen. Ja. Heb ze die bloemen Ja, gezien? prachtig, hè? Geen giljen aangespaard, Nee, ja. dat is schoon. Echt geweldig, die bloemen. Prachtig. Hé, maar dan te weten dat die Bella hartstikke hooikoorts heeft. Oh ja? Maar ik heb ze nu niet weer een eerste. Nee, ik doe niet, nee. Ja. Zeg, maar lopen hier nu van die kerels rond? Ja. En dan nog van die artistieke, leuk hè? Nou, het is een schoonheidssalon. Ik moet er niks van hebben. Voordat ze het weten, zitten die aandig. Ja, Nelly. Is toch schoon metgenomen, hè? Ja, nou, ik moet er niks van hebben. Een kerel aan niet. Zo, dames, wie kan ik je helpen? Ik ben omgekleed, hè? Nou, dan doe ik maar een zonnebankkuurtje. Dan hoeven ze niet aandicht te zitten. Ja. Ah, mevrouw, dan kom dan met, hè? Sek. Zet ze nog aan mij? Zou ik me trouwens niet eens eerst mogen omkleden? Ach, als het gezicht maar bruin is toch, hè? Ja, zo niemand meer te zien. Mijn leefbankje. Dich weet maar half wat voor een goddelijk lichaam jonger zit. Maar dich krijgt het nooit te zien. Ik Nou, kom weer omkleden. En mevrouw van Montfort. De Montfort. Ja. Wie kennen we ook van dienst zijn? Nou, ik had graag een hotstone massage. En de wat? Een hotstone massage. Dat is Engels, hè? Ja, Ja, wacht, dat hebben we nog op de basisschool gehad. ja. Ik heb met steen, of dit? Hete steen. Heet steen. Ja, Ja, ik vind dat altijd heerlijk. Komt dan helemaal tot mezelf. Och, dat vind ik zo lekker. En Jean-Claude, mijn mens, die zegt dan ook altijd, schatje, lieve pumelke, doe zuster 10 uur Ja, ik ga en, even kijken wat ik voor u kan doen, hè? hier. Oh nee, ik ben blind. Oh nee. Oh, ik heb niks in vrouw die ik naakt heb, want we niet even de datum zien. Dan breng mij doe ik maar naar de zonnebank, want Gert zegt me dat ik dat die een collega niet moet vragen. Ja, kom je maar even met mevrouw. We kunnen door even heren. Ja. Maurice, zou ze even mevrouw van Montfort? De Montfort. Ja. Zou ze even een hot stone massage kunnen geven? Een hotstone? Ja, zo'n om dat boek. Oké. Hotstone. Ja, maar mijn lieve man, dat hoeft ze toch niet op te zoeken? Nee, gewoon een heerlijke massage met hete steen. Zo moeilijk is dat toch niet? En Dobie, als beeldhouwer, zou ze toch alles moeten weten van steen? Beeldhouwer? Ja, maar weet ze wat? Ik ga me even omkleden en dan heb ze de tijd om alles klaar te zetten en de steen op te warmen en zo. En dan zijn we gewoon strak wel. Is goed? Ja. Ja, tot zo. Steen. Oh, ik zoek wel een paar stenen veel langs op het liggen. Moet je pakken, dan alleen nog gaat verzinnen voor ze op te warmen. Zo, daar wonen maar één. Verder met die plantjes, dat er wel niet echt een klus naartoe komen. Ja, wie lang zou je er eigenlijk onder moeten liggen? Ah, jij vanzelf al brandje ruiken natuurlijk, hè? Ja, alleen jammer inderdaad. Ach,
als we geld kunnen verdienen met het omzetten van de kloep, dat is natuurlijk ook nooit verkeerd, hè? Zo. Een mannelijk personeelslid. Dat is mij toch wel een hele vooruitgang. Nou ja. Mijn naam is Renate Kremers. Dag Renate, hoi, Ja. morgen pusjes. Welkom in het salon. Wie kunnen mijn broer en ik van dienst zijn? De man die moet aan die steen zit te trekken. Hoort hij er ook bij dan? Nee, dat ik weet, wacht, ik kijk even. Ja, dat is hem inderdaad, maar wat hij dan helemaal samen doen is. Van achter ziet hij er wel goed uit. Maar er is ook alles met gezag. Ja. Maar ik kwam eigenlijk om een afspraak te maken voor later op de middag. Ja? Nou, doe maar vroeg op de middag. Wacht, ik pak de agenda even, ja? Of de oven misschien. Nee, middag. Zo, ik naam nog Renate, of niet? Dan ben ik hem om 2 uur in. En Renate, wat voor een behandeling is het echt? Renate wil graag een bikini wax. Bikini wax? Een bikini wax. Wil ze toch niet zeggen dat het niet kan? Jawel, ja. Is de boven dicht mee bezig? Ja, ik heb eigenlijk wel echt geen idee, maar de mens heeft de beuk erop neergeslagen, dus ik denk wel dat er weet wat eruit hoort. Maar doe best toch duidelijk wel de knapste voor het stel. Oh, dankjewel, maar dat kan eigenlijk helemaal niet. Dat ken je niet. Nee. Want? En 9 tweelingen. Dat is toch niet? Zo, nu nog even gaan op de bus halen, hè. Moet de bus halen? Ja, ik ben zo druk. Zeg, mijn vuurtje, dat gaat toch duidelijk uit naar dich. Zo, wat? Ja, voor die behandeling. Oh, Du moest dat doen, want ik heb echt wel mijn twijfels over de deskundigheid van de daar hoef ik behandeling. geen zorgen om te maken, ik ken dat goed. Hè. Ja, nou oké dan. En ik zie dich dan vanmiddag. En als het goed bevalt, mogen ze nog veel meer doen. Ja. Tot vanmiddag, hè? Doei. Ja, hoi. Oh, bikini Max. Zonnebank. Oh. Zo, goedemiddag met ja, met beauty salon Bella. Ja, hallo. Je wilt graag een afspraak? Nee, nog een. Ja, dat kan. Sorry, je zei. Ja, nee, ik wilde heel even afgeleid toevallig. Je wilt graag op been laten harsen. Oh, ja, nee, dat kan er. Ja, geen probleem. Donderdag eigenlijk. Ja. Komt zo tussendoor maar even langs. Doe dat even tussendoor hoor. Ja? Is goed. Doe het zo. Hoi. Beenarts. Nee, zonnebank. Nog een klantje. En een klantje? Ah, nee. Hoi, ik ben Suzanne Peters. Ik kom toch stage lopen hier vandaag, voor de jas. Stage? We zijn geraad. Wie is dat?
Nou maar, nee, ja, het is nogal druk de laatste tijd hier. En mijn paar helpende Henk zijn altijd welkom natuurlijk. Oh, maar dan heb je aan mij eigen gooien, want ja, dit is eigenlijk mijn kinderdroom, die jong meisje wordt. Want toen wilde ik eigenlijk in een beauty salon gaan werken. En weet je, dan zag ik me de poppen op een rieke voor me neer. En dan deed ze met de veldstiften de nagels lakken. Ja, ik en krijg het al. echt... We kunnen dadelijk een vrouw die wil graag op been laten harsen. Oh. Mooi klusje voor dit. Voor mij? Ja, En joh. ik op de eerste dag. Ja, weet je niet. Al ja, doen we in de kluit. Dan zie je toch in poppen. Ja, maar ik ben pas in september met die opleiding begonnen. Kan ik het niet eerst even uitproberen? Goed proberen. Ja, moet ik al gelijk. Je gaat bij de kluit gaan doen. Ja, dan daar is nog een ruimte vrij volgens mij. Zet die spulletjes maar klaar, kunnen ze daar goed proberen. Ja, dat is een goed idee. Ja. Komt je daar niet met me met? Oh, nou, ik was aan het denken aan. Ik heb een broer. En dat broer daar is daar eigenlijk ook wel geschikt voor. Maar dan zie ik niet. Kan je er niet alsjeblieft even met komen? Ach, ja, waarom ook niet, hè? Ja. Wat je de beenartsen verkoort, hè? Ja. Hier? Ja, je moet hier naar achter. Oh ja. Oh, nou, dan doe ik maar even de box uit. Ja, ja. En ja, als je dan even hier op dat bedje gaat liggen. Ja. Moment. En is dit de hars? Ja, die dat erop. Ja, ik denk het was verdwaald. Maar dan zal ik hem nog wel zien, hè? Nou, dan zal ik dat maar pakken. Goeiedag. Och, jesnemers. Och, dan zet er voor ons maar. Wat ruik ik hier? Je ruikt het verbrand. Ach, zo'n aangebrande hinderrug. Zo, nu gooi ik de strip erop, hè. Nu moet je even wel hier gewoon even de tangenbeen bieten, nou, want nu gaat het gebeuren. Nou, ik snap niet dat iedereen altijd zo klaar is over dat beenharsen, want ja, dat voelt allemaal wat warm en lekker en zo, hè. Ja, kijk nu maar goed aan, want nu gaat het gebeuren, hè. 1, 2, 3. Oh, ik denk juist aan een afspraak gemaakt voor mijn been te laten harsen. Ben je gek? Elke van Pien! Ik spring nog liever in de brandnetels! Zal ik u het dus schon even opdoen? Nee, doe niet meer weg! Dat is meer dan zat Pien dan! Die ruikt het echt verbrand. Wat mensen, dit brandt weer gek! Maar, je wil geen robijn laten harsen? Ja, gewoon wel de bedoeling, joh. Ja, moet je zelf weten, maar Suzanne kan ik toch wel bij helpen. Het is bekend dat de peengrens bij de vrouwen veel hoger ligt als bij de mannen. Daarom waren de vrouwen ook de kinderen. Ik moet zeggen, ik ben nog liever een kind en dan mijn been nog een keer laten harsen. Weet je, kom je maar gewoon met me met, ja? Kom je maar met. Omaatje. Mark, mevrouw de Montfort, De Montfort. ja, die behandeling is klaar. Zullen we met mevrouw willen afrekenen? Ja, moment. Hey, maar dat afrekenen, hè, we hebben het er net over gehad. Ik kom vanmiddag nog even terug voor een gezichtsmasker. Kunnen we dat misschien gelijkertijd doen? Trouwens, die behandeling. Echt gewoon excellent, geweldig. Nog nooit heb ik zo'n heerlijke, doordringende rotstoelmassage gehad. Echt hoor. Hoe had je dat ook alweer geleerd, zeker? Nou, dat zal ik eens even moeten doen. Ik ben ooit in Tibet geweest, hè, in een heel klein klooster. Ja. Boven in de Himalaya. En dan heb ik dat geleerd van een oude, wijze boeddhistische monnik. Nou, het was echt geweldig.
Jawel, je hoeft toch maar met zo'n deskundige beoog. Ja. Zeg, en dat gezichtsmasker, heb je er ook nog tips voor? Och, mevrouw, ook dat is geen probleem. Ik ben ooit in China geweest, in een tempel, hè. Ja? En daar heb ik van een mystiekeling alle geheimen van het gezichtsmasker geleerd. En ik zal u zeggen, de juiste basis, hè, Ja? dat is verse, warme kippenstrontje. Biologisch afbreekbaar, daarom lopen ze voor de tuin rondje. Dat klinkt wel spannend. Het is meer dan spannend, zal ik u vertellen. Ja. Maar, oké, Wim, ben ik om aan u te twijfelen. Hier heb je deskundigheid. Zo is het maar net. Ik ga nu even lunchen met Jean-Claude, dat is mijn mens. En dan kom ik vanmiddag hier terug voor dat gezichtsmasker met warme, verse kippenstrontje. Ja. Ja, dan zien we ons straks. Absoluut. Ja, dag. Hoi. Mystiekeling. Maar dit is een monnik. Hoe heb je het over? Dat is een monnik. Als het gewoon een beetje leuk in een verhaal op een gegeven moment allemaal een beetje aanklitsen, hè. En dan ben je gaan in de gaten, dat heb je maar gedaan en prutsen ze in. Dobby is het ding trouwens zijn beeldhouwer, wie die Dobby Kump. Maar, vind je zo net dat het een beetje aangebrand ruikt zo van, Zo'n aangebrande kippengeur, hè? ja, zo'n... Och, dat freuken bij de zonnebank. Dat was een aangebrand typje niet. Ja. En echt maar roepen en roepen. En neem een stemmig geurtje. Ik heb er veel te lang over gelegen. Oh, mevrouw, we geven onze klantje geen extra's, hè? Vuil, zoals ze bedoelen. Oh, het is gewoon een fijn kleurtje, meer niet. Echt waar, Ja. dat is hier een branjerig geur. Oh, dat geeft vanzelf al over. Ja, wanneer dan? Hè? Vandaag, maar nog maar 3 weken. Oh. Ja, geen probleem meer. Geef vanzelf over. Echt waar, Ja. weet je dat? Ja. Oh, wat is met die mevrouw gebeurd? Je bent zo rood wie een kreeft. En toen zei ze dat het met viel. Ja, ik ging het uitleggen. Ik ben nogal kleurenblind namelijk. Ik zie het verschil tussen rood en groen niet zo goed, hè. Weet je wat hier nu had ik heb? Ja, wat dan, hè? Even lekker in de modderbad. Een modderbad? Daar doe je ze mij maar in als ik dood ben, hè? Modderbad. Nee, maar van zo'n modderbad, dan komt die huid tenminste weer een beetje tot rust. Och, kindje, ik ben al jaren in de rust. Maar goed, toen zult ze het vast beter weten dan die prutsers zie. Ah, dat doe ik zeker goed. Trouwens, waarom blijft ze hier in die nummerbox? Mensen doen nou werkelijk dat ze daar nog een minste plezier met thuis. Alsof ik eerlijk heb vanavond. Ik verneem ze een plezier doen, hè. Maar goed, Suzanne, we gaan even voor het mollebad zorgen. Zit zo wel even alles klaar verder. Ja? Ik ga even mijn box aan doen. Dan doe ik even de boek aan langs, joh. Dan zoek je nog even dat modderbad. Ja, doe dat. Hop. Spaakbeenradius. Het spaakbeen ligt aan de duimzijde van de onderarm. Boven aan de voorzijde is het spaakbeen verdikt. Die verdikking heet spaakbeenknobbel. Het ellebooggewricht bestaat uit een scharniergewricht dat gevormd wordt door de ellepijp en het modderbad. Schienbeen, tibia. Zo, ben ik terug. Ja. Oh, niet nog een lunch. Hi, I'm Ruby Willems. Hi. I'm coming from my Aunt Bella. Is she here? Sorry, die wat? Wat is dat? Ik versta niet. Sorry. Ik kom van Tante Bella, mijn Tante Bella. Is ze er? Sorry, maar tante, dat kan helemaal niet. Dat zou betekenen dat zo niks gebeurt. En zal hij nog eens neven? Heeft ze nooit over mij verteld? Ha, versproken nooit met die eitang. Nou, ze hebben alles genoeg over u verteld, u. Ja. Oh ja? Ja. Zal ik u eens gaan vertellen? We hebben ons kapot gelachen. De keren dat je een volkerf van maakte, hè?
En toen dat het niet open ging, dan kreeg het niet meer open. Ja, daar komen we niet meer over. Ja. Hey, en de keer dat je als boevakker zei dat huis moest schilderen van een klantje. En toen het huis van de buren had geschilderd. Dat kan er geen gebeuren. Heb je me allemaal verteld? Ja. Heb je me allemaal verteld? Hey, en weet je wat Ja, fijn. Ik vind je wel goed geweest met die verhalen. Komt er nou wat neer? Veer hebben we er nooit van dicht gehoord. Nou, ik ben het niks van de andere kant van de familie, hè. En ik leef in Canada. En ik denk, ik ben nu voor een weekje over. Ik denk, even lekker bij tante bijkletsen. Altijd gezellig. Nou, ik zal je vertellen, tegenwoordig kletsen zich niet meer echt oren van de kop af. Nee, ja. Sorry, maar mijn broer is nog een grapjas. Maar een weekje hier en dan weer terug. Ja, vanavond ga ik weer terug hebben. De week gaat veel te snel aan. Dus Nou ja, wat jammer dat Bella er vanmorgen net niet is, hè. Ze is nog de eeuwigheid. Mijn broer bedoelde te zeggen dat het een eeuwigheid duurt dat ze weg is, hè. Met al die klantjes en zo. Maar weet je wat ik dan doe? Dan ga ik nu heel even naar het totaal en dan kom Doe ik, dat. en dan kom ik dadelijk terug. Vanmiddag. Dan pak ik nu even mijn koffer. Dat zou ik niet meer doen, want ja, Bella is niet meer echt oude. Ja, zo kunt ze het ook wel doen, joh. Nou weet je wat, dochter de groeten. Ik kom vanmiddag terug, ja? Bye! Kom op de doorn weer met aan. Wie bedoelt ze door met aan, Mark? Wat doe je toch wazig van tante Bella? Is dat nu allemaal nodig op deze meneer? Dat is een niksje. Weet je niet wat dat betekent? Ik weet wel wat een nikske is, hoor. Nee, dat gaat er niet om. Nee, het probleem is, als dat een niksje is, hè, dan is hij ook graag een deel van de erfenis. Dan komt die troela, die komt vanuit de andere kant van de wereld een dijk overgevlogen. En dan moet je hier met die erfenis er vandoor gaan. Dag en niet. Vera, we zingen altijd voor tante klaar. Zingen weer al die van tante Klaar. Daar kan ik me echt niks van herinneren, echt niet. Maar Dobby, Mark, tante Bella die is er niet meer. Toen komt hij dadelijk toch wel achter. Nou, Mabbens, als we nu eens kunnen zien hoe dat Bella nog leefde. Hoeveel voor één middag. En dan is hij weer terug naar Canada en zien we die komende jaren toch niet terug. En wie jij onze genius dat willen voor elkaar spelen dan, hè? Ja, de mensen zei toch dat stoel die ze wel een Bella leek, hè? Oh nee, Mark, nee. Ja. Nee, daar is sprake van. Nee. Geen sprake van. Ja, het hoeft maar voor één middag. Denk gewoon even aan die druimvakantie naar Valkenburg, hè? Ja, Valkenburg, ja.